Het wie wordt maar weer een warme, een warme simmerdag, maar ik onstabiel en dus ontstien er buien. En de luchtzeegrouten trog ik min uit. Ja, en hij doet stevige buien en binnen we joen ik nog net van nou. Joen, nog altijd een aantal pittige ruinen of tongerbuien, dat bedoel ik, maar kon ze op een protte wetter, kon ze op hagel, kon ze op windstitten en soms ik een protte tonger. Stadig gewoon, bekomt het wat, dan hebben we vannacht misschien ik nog een enkele bui, maar daarna wordt het even droeg en wat rustiger in de atmosfeer. Wel een hege temperatuur. Joen is het nog altijd zo'n 23 tot 24 graden en dat om een uur wacht in. En vannacht zo'n 18 graden. En dan terug naar morgen. Dan komen er meer ruien en tongerbuien. In de maand dit is nog aardig droeg, in de midden de meeste buien, stevige buien, maar soms een protte wetter, hagel, tonger en op een nij wind zitten. Ik wil eens even zinnen en het blijft nog warm. 21, 22 graden op de eiloon, 24 tot 26 graden op het vasteland. En de wind, ja, die draait naar het zuidwesten en zal matig wezen of zwak. En dan terug naar de andere dagen. Sneeuw en sneeuw, 21 of 22 graden. Een aantal buien op buikjes, maar ik flink wat zinnen. Man, je wordt een buiig waartype en dan wordt het al wat koeler. Richting 19 of 20 graden. En we moeten morgen maar weer even in het warme simmerwaarsje.